Ik ben vandaag in Sint-Jan Steen en daar gaan wij eens praten met Jos Verstraeten. Want die zamelt al enige tijd spullen in voor mensen in Oekraïne. Dat doet hij hier in zijn garage. Daar gaan wij eens eventjes naartoe. En sinds gisteren heb ik weer een flinke lading allerlei hulpgoederen gekregen. En de laatste maanden dan staat die regelmatig helemaal vol. Volle kar. En wat ernaast staat hier zo wordt een volle auto. En dat voer ik dan weg naar een opslag. Kijk, en hoe bent u hier zo bij betrokken geraakt? Dat is eigenlijk begonnen in 2022. Toen kwamen hier Oekraïense vluchtelingen op Sint-Jan Steen wonen. En dat was op mijn verjaardag in april, ik weet het nog goed. Ik had een tulband gebakken en ik zei die gaan we brengen naar die mensen die in dat huis wonen. En toen is het contact gegroeid. Ik heb die mensen eerst uitleg gegeven van waar supermarkten enzovoort. De eerste belangrijke zaken die mensen eigenlijk toch wel nodig hebben in een nieuwe omgeving. En ik ben voor hen toch al een bekend figuur. En er is ook best wel een vertrouwensband tussen mij en een heleboel Oekraïners. En ook mijn vrouw die doet ook mee, die helpt ook. Wij zijn alle twee buddy van Oekraïense mensen. Dus wij zorgen ook dat ze vragen die ze hebben over formulieren, over de belasting, over het werk enzovoort, dat we zoveel mogelijk die mensen proberen te helpen. Ja, want u zegt ik ben een bekende geworden bij de Oekraïense mensen hier in de omgeving, maar u bent inmiddels ook een bekende voor gewoon de mensen die de spullen hier komen brengen, geloof ik, hè? Ja, en voor een aantal mensen, dat zijn eigenlijk mijn hofleveranciers, kan ik wel zeggen, die dus al verschillende keren spullen komen brengen. Die geven ook de boodschap door aan andere mensen. En zo is het eigenlijk van een mond-tot-mond reclame geworden. Hoe kijkt u naar de nieuwsberichten? Want er schijnt dan misschien wel vrede op komst te zijn. Hoe kijkt u ernaar? Nou, die vrede, daar neem ik met een flinke zak met zout, want ik geloof niet dat er gauw vrede zal ontstaan. Er zal eerst een wapenstilstand moeten komen en er is maar één man die daarover beslist en dat is Poetin. En ik vind het vreselijk, daar kan ik geen mens meer noemen. Ik vind het vreselijk wat die mensen allemaal veroorzaken. Miljoenen mensen zijn daar de dupe van. En dat geeft voor mij ook wel voldoening dat ik toch een kleine bijdrage kan leveren om misschien daar mensen toch het leed wat te verlichten. Want het is ook heel nodig. En ik hoop dat er veel meer mensen eigenlijk zich meer bewust zouden moeten zijn van wat zich daar afspeelt.